Van de week wordt bekend dat de Oba Postma-prijs 2024 takkend is onze scroor Willem Scoorstra. En hij is hier nog bij u in de studio. Goeiemiddag Willem. Hey Medi. Allereerst lokwenske met deze prijs. Ja, dank wel. Nou, die prijs die has gekregen voor het oerzetten van de poëtische Edda. Wat is dat correct? Ja, dat is eigenlijk een verzameling gedichten. Die is opgeschreven zeg maar 12e eeuw in IJsland. Er is Snorre Sturluson. Ja, Toekman, Papmancheck. Maar die gedichten ben waarschijnlijk, die komen uit een orale traditie, de Moendeling. Dus er wordt vanuit dat hij nog volle ouder bent, dat hij eeuwen ouder bent. Maar in die tijd, zeg maar 12e eeuw, ben ze eigenlijk vijfslaan worden door die Snorre Sturluson. En in die gedichten, er zitten een hele hoeken van hun, en deels ik uw mythologie. Dus die waren dan eigenlijk voor een publiek opvierd en verteld. Maar dit verschil dat het publiek van een padel wist werd het hoe gaan. En dat is oorzaak maar us. Als wij dit leiden, dan hebben we gauw iets van, waar gaat dit over? Ja. Dus een beetje uitlezen erbij is wel handig. Ja, want dan had hij, er is een adviescommissie die eigenlijk bepaalt, hè, dat voor die prijs moet hast. Wie van hun de troslag, denkst? Ja, ik krijg het nog te jaren, want die uitreiking is 8 november. Ja. In Ljouwert, in het theatergebouw. Wat ik ervan begrepen heb, en dat had ik dus uit de krant. Ja, precies, dat mag sterk uithalen. Ja. Is dat een combinatie was van taalgevoeligheid, talent, trotsettingsvermogen. En dat ik een goede balans vond had tussen zeg maar, het in de basis wat justere materiaal en toch een soort libbenens daarom. Ja, dat is eigenlijk misschien wat licht verteerbaar voor de meesten is die het leest. Nou, in ieder geval dat er wat meer sjeu kregen had door mijn taalgebruik. Zo. Ja, want de commissie die zei echt van om het boek te lezen, dat vreegt concentratie. Ja, is absoluut. Is het zo? Ja. Ja, maar dat is eigenlijk al het belangenmateriaal. Dat belangenmateriaal, dat is gewoon, het is net voor iedereen, zeg ik maar zeggen. Je moet dan bepaalde interesse hebben. Ja. Maar tegelijk is het een van de grote werken uit de verhaalsliteratuur. Want zei ze het dan ook nog een keer. Ja. En omdat wij toch, zeg maar, wij hebben gewoon als Friesland en ik mooie taal, een connectie met, laten we zeggen, Engeland, Duitsland, Denemarken, maar ook IJsland. Omdat het iets wie dat eigenlijk de snel ligt. Ja. Dus we gingen al je contact met elkaar. Dus daar waar ik qua spraak waar ik wil uitwisselen. En qua gebruiken waar wel uitwisselen. En oorsoortige zaken. Dus, en dat juist uiteindelijk juist het toch echt wel weer van pad in de taal waarom. Ja. Maar dat vertelde bijvoorbeeld de deputaire. Doet ze van een week op een stoepenstier. Nou, toen wie al ben, doet ze dat vertellen. Maar zij had dus zelf ook op IJsland geweest. Meer vanuit de agrarische impuls, in dit geval. Maar ze vertelde dat die boer werd ze maar praten. Die hield op een gegeven moment door skieten en meeing. En toen zei hij dus aan van, dat komt mij wel heel, dat klinkt mij heel bekend. Dat gaan we vaker gehad. Ja, dat. Maar hij zei al dat de broek wel eigenlijk alleen nog bij de beesten. En in uw geval, wij broeken het eigenlijk nog wel eens. Ja. No? Ja, maar in ieder geval, hoe gaat dat? Want dan mag je natuurlijk eerst een beetje verdiepen je daar natuurlijk. Gost er een hinnen of praat er een meisje? Hoe maakt dat zien? Nee, was helemaal zelf? Ik had er zelf net west, dat hier Perelien al wijzen zal, maar dat is door corona shit net terug in. Nee, als je het barnenmateriaal aan zich, dat koe ik, daar ben ik wel aardig thuis in die hele mythologische hoeken. Maar de taal, daar ga ik me in voor maken, want dan moest het wel uit de barnentaal oorzetten. Dus IJslands Oud-Noors eigenlijk. Dus dat wie een poepentour. Ja, maar en hoe lang ben je er maar bezig? Wat mag ik me even voorstellen? Gaat er een jaar heen of langer of kwart? Ja, ik denk een stierwier. Ja. Wat. Ja. En wie zei ik wie Jelwijs, Jelwijs het boek, zeg maar, om het oor te zetten. Doe ik het fatsoenlijk snel lezen. Daarvoor weer, ik hulpmiddels nodig. Ja. Dus toen ben ik helemaal weer omgegaan naar het begin. Dan ga ik alle bonkjes eruit visken. En dat tweede pad, dat gaat mooi vlot op. Ja, als dan je green 16 in die materie, dan gaat het vlot zeker. Ja. Die prijs, die wordt binnenkort Utrecht. 8 november. Waar in Ljouwert? In het theatergebouw. In het theatergebouw, ja. Oké. Dus dat is heel nieuwsgierig natuurlijk. Dit haast dus dien. Waar ben je momenteel met de Had je een ideeën of de light as we speak. Ja. Light manuscript bij de Uitjouwer. Ja. En het doel is dat het tweetalig wordt. Het is geen roman of zo, het is non-fictie. Het heet Verburger Friesland Hidden Frisia. Dus het wordt, het goed is Fries Engels. En dat gaat eigenlijk hoe zaken die
die wij hier om ons heen hebben, maar die we misschien net opmerken. En dan hebben we het over bepaalde stenen op haven. En daar geen grijfsteen, maar echt zwerfsteen, zwalksteen, zeg maar. Tekens die in moordenkras zijn. Een beetje mysterieuze, wat mystieke zaken soms. En dat strekt de uit vanuit de prehistorie tot om, zeg maar, de moderne tijd. En daar ik heb heel veel fotomateriaal van. Dus het wordt van part wordt het een soort fotoboek. Oké, dus maar ik het wel naar Skierig natuurlijk. Er zit echt wel een verhaal achter zelfs. Dat zijn alle verhalen. Ja. En uiteindelijk, aan het eind van de rit, was daar, tenminste dat is mijn ondervinding nou van, alles wat we nou, of wat ik nou verzamelen ga, en bezoeken ga, en beredeneren ga, het gaat alle keer over ruis. Want in de middeleeuwen waardoor de mensen als de zwaar waren komt. Want die hadden geen verzekering en er was geen brandwacht en niks. En dus als de bliksem insloeg, ja, dan wist het eigenlijk al waai. Ja. Er waren al de massas grote bannensteden. Soms waren we er net. Dus wat doe je? Ja, dan zie je die taflecht in volksmagische dingen. Aarwaartekens. Er dus een bepaalde riten om het kwijt te keren. Ja. En dat soort zaken ga ik alle keer verzamelen. Dus op zo'n manier, dat is de exchange is. Want ik moest wel foto's maken. Ja, precies, ja. Dus, en daar jou dan de context bij. Zodat ik begreep van, ja, wat chuck nou eigenlijk. Ja, nou, dat is echt heel nieuwsgierig. Nou, dat zullen dat ik zeker in de gaten horen willen. We blowen dat ik zeker volgen. Nogmaals, lokwezen, maar dit is een bijzondere prijs. En we houden contact, dus wie weet binnenkort wel weer een peteer. Graag. Oké, goed weekend. Jo.